Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Omroep Zeeland. Het nieuws en het korte weerbericht van zondag 29 maart. De schuur bij Poortvliet, die vrijdag compleet uitbrandde, blijkt een ontploft ecstasy-lab te zijn. Het lab is vandaag ontmanteld door de politie. Bij de brand vrijdag waren explosies te horen. De veiligheidsregio dacht toen dat die werden veroorzaakt door gasflessen. Bij de brand kwamen 28 schapen en geiten om het leven. De kadavers van de dieren zijn zaterdag tijdens het nablussen gevonden. Of er naast de dieren nog andere slachtoffers zijn gevallen, is nog niet duidelijk. De politie heeft de zaak in onderzoek. Er zijn nog geen aanhoudingen verricht. Op het kanaal door Walcheren bij Middelburg is lange tijd gezocht naar een gezonken jacht met mogelijk nog opvarenden aan boord. Getuigen melden aan het einde van de ochtend dat er een jachtje aan het zinken was ter hoogte van het stadskantoor. Omdat onduidelijk was of er nog iemand aan boord was, rukten de hulpdiensten massaal uit. Maar de zoektocht, waarbij ook een sonar is ingezet, leverde niks op. En rond 3 uur is de zoekactie beëindigd. De hulpdiensten hebben wel een vermoeden om welk jachtje het gaat. De politie is op zoek naar de eigenaren van het vermoedelijk gezonken jachtje. In de afgelopen 24 uur zijn er in Zeeland 20 besmettingen bijgekomen met het coronavirus. De meeste nieuwe besmettingen komen uit de gemeente Tholen, waar 8 nieuwe besmettingen zijn vastgesteld. In totaal zijn er in Zeeland nu 152 bevestigde besmettingen met het virus en zijn er 8 Zeeuwen aan overleden. Landelijk zijn er meer dan 10.000 besmettingen en ligt het dodental op 771. Het werkelijke aantal besmettingen ligt hoger, omdat niet iedereen met klachten wordt getest. Morgenmiddag om 12 uur moeten alle toeristen vanwege de speciale noodverordening vertrokken zijn uit de provincie. En dat geeft voor diverse mensen problemen. Want zo zijn er toeristen die de crisis in Zeeland willen uitzitten. En dat gaat niet. En dat geldt ook voor Erik en Dini van Stralen uit Venlo. Ja, we willen hier natuurlijk heel graag blijven. Want de omstandigheden zijn inmiddels in Venlo veranderd. Dat mijn schoondochter, die zit in het huis van haar ouders in quarantaine. Die heeft dus echt, er is corona geconstateerd. Mijn dochter met 3 kinderen, die is gescheiden, die woont bij mijn man en mij in huis. En die hebben allemaal corona-gerelateerde klachten. U kunt dus niet terug? Ik kan niet terug, nee. Wegens de gezondheid van een man vallen ze ook nog in een risicogroep. Mijn man die slikt behoorlijk wat medicijnen. Die is 70 en ik ben 67. Dus ja, we zijn gewoon heel bang dat de kinderen en de kleinkinderen ons aansteken. Ja, en dan hebben we toch echt een heel groot probleem. Terwijl hier is gewoon helemaal niemand. En we komen ook met niemand in aanraking. Op dit moment zijn Dini en Erik nog de enige vakantiegangers op de camping in Nieuwvliet. Morgen sluit de camping en zullen ze toch echt weg moeten. Hoewel de camping-eigenaar het geen probleem zou vinden als ze zouden blijven. Alleen als we dus een e-mail of een briefje of iets van de gemeente krijgen dat we mogen blijven zitten, dan vindt hij dat prima. Want we zijn natuurlijk hier helemaal zelfvoorzienend. We hoeven helemaal niet naar buiten. Boodschappen kunnen we laten bezorgen, dus ja. Maar of de gemeente hen ook een vrijstelling kan bezorgen, is afwachten. De Zeeuwse seksindustrie voelt zich buitengesloten als het gaat om de coronacompensatieregeling. Dat komt omdat de branche geen zogenaamde aparte SBI-code heeft van de Kamer van Koophandel. En zonder die code geen compensatie, volgens Peter de Jong van Erotheek Lamour in Hulst. Zo de regeling er nu uitziet en wat de overheid bekend heeft gemaakt, komen wij niet in aanmerking voor die 4.000 euro regeling. De Jong heeft, ondanks dat zijn huurbaas de huur heeft opgeschort, het compensatiegeld hard nodig. Wij kunnen met 4.000 euro kunnen wij ons bedrijf best nog wel even de lonen uitbetalen en de lopende verplichtingen. De Jong hoopt dat er snel een oplossing komt en dat er in de toekomst een duidelijke SBI-code voor de seksbranche wordt ingesteld. Wij zijn ondernemers, we zijn legaal. Wij hoeven ons niet te schamen in de Kamer van Koophandel dat we bekend staan als seksbedrijf. Dus geef ons gewoon een eigen nummer en laat ons niet onder de overige diensten vallen. Er wordt hard gezocht naar hulpmiddelen om de afstand van 1,5 meter in acht te houden in verband met besmettingsgevaar van het coronavirus. Omdat het lastig is om de juiste afstand in te schatten, komen er originele ideeën, die helaas niet altijd even praktisch zijn. In Poortvliet wordt er daarom aan een app voor de smartphone gewerkt die mensen waarschuwt wanneer ze te dicht op elkaar staan. Wat we bedacht hebben is dat het een hele simpele app wordt, waarbij je eigenlijk niet hoeft in te loggen. Je moet natuurlijk wel de app installeren. En die meet automatisch eigenlijk de afstand. Mocht iemand te dichtbij komen, dan kan er een alarm afgaan en afstand worden genomen. Maar dat vereist een speciale techniek en er wordt nu aan gewerkt met deskundigen in binnen- en buitenland. Maar dat kost tijd. Het idee is eigenlijk vrijdagavond ontstaan om snel te anticiperen op wat er nu gaande is.
En daar heel het weekend en gisteren en vandaag heb ik iedereen benaderd waarvan ik denk, oh, die zijn slim genoeg om daar technisch voornamelijk een oplossing in te vinden. En daar zit ook de grootste uitdaging, om de techniek zo nauwkeurig te maken dat mensen het ook echt gaan vertrouwen en gaan gebruiken. Eerst zal de app met bestaande GPS-techniek gaan werken. Daardoor is de nauwkeurigheid minder, maar kan er wel ervaring worden opgedaan. Het worden nog een paar koude laatste dagen van de maand, zo bij het begin van de zomertijd. Dat is niet ongebruikelijk, maar de wind maakt het vandaag toch echt wel fris. Maar de kitesurfers die gaan door, ondanks dat de watertemperatuur maar 8 graden is. Verder zien we ook morgen en dinsdag vaak het klassieke plaatje met zon en stapelwolken. De nachten zijn wel koud, de wind gaat voor het meeste liggen. Vannacht staat er maar windkracht 2 tot 4. En het is dan helder met minima van +2 tot -2 graden. Morgenochtend zijn er zonnige perioden, maar in de loop van de ochtend en morgenmiddag komt er meer bewolking. En van het noorden uit komen er ook enkele buien mee. En daarbij is kans op hagel. Maximum temperatuur rond 8 graden en een matige, aan zee soms vrij krachtige noordelijke wind. Dat is windkracht 3 tot 5. Nou, dinsdag is meest zonnig, met nog wat minder wind, met een paar stapelwolken en minima dicht bij 0. Kans op een graadje vorst, in de middag 8 à 9 graden. Ook woensdag en donderdag zijn vrij koud. Donderdag is er kans op een enkele bui en het lijkt er nu op dat het volgend weekend een stuk zachter zal worden. Tot zover het nieuws en ook het korte weerbericht. Meer nieuws en meer weerbericht op onze site en ook op onze app. Zometeen geen sportprogramma omdat alle wedstrijden vanwege corona zijn afgelast. We hebben wel in de plaats daarvoor andere series en documentaires voor u. Ik wens u nog een hele fijne avond.